Dit is mijn mama. Dit is mijn papa. Dit ben ik. Dit is mijn broertje. En dit is mijn kleine zusje Sam. Hij zegt Millions. Hoi jongens en superleuk dat jullie kijken naar een nieuwe vlog. Het is vandaag... Quarantaine. Quarantaine, 180. Wij zijn druk bezig geweest in de tuin en Luc heeft dus gisteren iets in elkaar gezet voor Sef. En in elkaar zet bedoel ik gewoon via het... Zoals het knap. Ik bedoel, via het boekje. Ja, via het boekje. Maar ik heb het wel uitgezocht. Het was wel echt plankie voor plankie. Ik dacht eerst dat het gewoon vier dingen waren. Luc, die drie. En nu is het een plankie plankie. Gaan kijken. Luc, laten we zien. Die drie dingen. Laat zien. Banjo. Banjo. Dus Sef, zullen we je huis laten zien? MTV Cribs. MTV Cribs. Babe, laat je huis zien. Wat is dat? Is dat je huis? Huh? Wie zit er in je huis? Zit papa in je huis? Ja. Hey. Ook. Mama ook? Mama ook erin. Mama in? Ja. Kom. Moet ik ook erbij? Ja. Bij jou zitten? Waar ben je? Ben je in je huis? Huis. Ja. Is dit jouw huis? Nee. Daar zitten? Zo'n patio hierachter, hè? Een mooi patio hierachter, zoals Luc het mooi noemt. Gaan we zitten in het huis? Ja, ze doen het dicht tegenwoordig. In. Dat is gezellig. Paardje is ook hier. Wat zegt een paardje? Wat zegt een hondje? Wat zegt een poesje? Huis. Huis. Dit is jouw huis. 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 Ga je koken? Kijk. Ga je eten maken voor papa? Ga je eten maken? Ja. Eten? Mag papa eten? Ja. Ga je het maken? Eten. Eten maken? Aardbei. Ga je aardbei maken? Ja. Ja? Hi. Aardbei? Ja. Kijk, doe het je zo. Oh, dag. Doei. Doei, doei. Ga je weg? Ja. Wacht. Jee. Nou, kan met iemand. Hi. Hey. Doei. Hoi, ben je er weer? Wat is er? Oh, kus. Wil je een kus? En een knuffel? Krijg ik ook nog een knuffel? Je ook. Zo lief. Dank. Ik stond op zo'n klein speelgoed. Lekker voor. Ja. Ik had toevallig vanmiddag gewenst dat je in leeg zou staan. Ik ook. Dat had ik echt gewenst. Kijk wat ik van Shimi heb gekregen. Oeh, oeh. See you guys tomorrow. When I go to the horses. Wat we nu gaan doen? Oké. Okay. Ik zit in de auto. Ik ben onderweg naar stal, naar Vlam. Dit is de enige trip die ik nog maak op een dag. Vlam moet er toch uit en ik heb straks les om 10:30. En er zijn natuurlijk ook wat maatregelen op stal genomen in verband met corona. Dus we moeten nu allemaal opzadelen en poetsen gewoon op stal. Voor de mensen die een beetje hebben gevolgd is Vlam niet al te best op stal. Dus we hebben een klein beetje een terugval met hoe ze doet, omdat we natuurlijk nu veel op stal moeten doen. Maar goed, ik ben heel erg benieuwd hoe ze doet als ik straks aankom. Thank you.
Er is vandaag weer een mooie dag voor school. Toch jongens? Hè? En dan de papa-school. De papa-school, hè? En we hebben net al wat gedaan. De juf kan veel beter, toch? Nee. De juf kan beter? Hoe kom je daar nou weer bij? Maar papa, de juf is echt beter. Waarom? Papa. Ik doe mijn best. De juf heeft meer verstand ervoor. Waarom? Denk je dat? Daar kan meer in. Ja, dat hebben wij geleerd. En de juf niet. Dus. Nee, je moet goed luisteren naar de juf. Toch? Maar ook naar papa. Papa is geen juf, hè? Ik ben geen juf, maar wel een meester. De koning ben ik. Jij bent de meester van een sportschool. Ook? Ja. Leuk voor je papa. Ik ben weer lekker thuis. Ja. Chef staat wakker. Dus we gaan even in de tuin spelen. En mijn buurvrouw is even aan het sporten met Luc. En ik ga even met Chef in de tuin spelen, toch? Gaan we in de tuin spelen? Ja. Ja, kom. Ga naar buiten. Kom, leg maar weg. We hebben de kids net even lekker laten douchen en in bed gedaan. En hier ligt ook nog een van mijn kinderen. In bed. En tijdens de quarantaine zijn we lekker even bezig in huis. Behalve als je slaapt, dan hoef je niet mee te opruimen. Oh, behalve als je slaapt, dan hoef je niet mee op te ruimen. Oké, dan ga ik beneden gamen. Nee, oh, jij bent wakker. We gaan nu kleding uitzoeken, toch? Ja. Van Liv en Wolf. Want ze hebben zoveel. En we weten niet. Wat ze moeten. Ben je er weer klaar mee? Nee, maar ik dacht, ik geef het maar aan. Rijster van Vlam, mijn vriendin en ook degene met wie ik op paardenjacht ben geweest voor het tweede paardje. En zeg maar, zonder Nicky kan ik niet twee paarden hebben. Of één. Überhaupt. Even door, we moeten helemaal naar Eindhoven. De gekste. Dus daar zitten we eventjes in de auto en we nemen de vrachtwagen van stal mee. Dus jij moet daar rijden, want ik kan dat echt niet. Jij rijdt, je hebt ook met trailers gereden en zo. Ja, ja, ik rijd erin. Dat is misschien veiliger. Ze hebben een cameraatje, dus op de terugweg kunnen we even kijken. Ja, je kan kijken hoe hij erbij staat. Ah, hij, we hebben een hij. Het is een jongen. Het is een jongen, we got a boy. Oké, we hebben een flinke op zitten. Ik heb nu alle dingen geleerd dat ze straks niet meer doen als er een paard in de auto zit. Zoals deze box zou nemen. En wat zingen we, Nicky? Bijna, we zijn er bijna, maar toch niet helemaal. Kortje gauw! Thank you.
Nou, hij heeft de beste. Zo jongens, ik en mijn ontstoken oog al zitten weer in de auto. Ik ben onderweg naar huis. We hebben hem dus niet, want ik gefilmd heb met Nicky, hebben we hem toen niet meteen meegenomen. We wilden graag dat hij ook nog even op de foto ging in de kliniek. Dat is gebeurd vandaag. Dus vandaar dat hij hem vandaag heeft gebracht naar stal. Ja, dus ik ben opnieuw moeder geworden van een paard. I'm a horse mom of two now. Wel met Shared Custody met Nicky. In ieder geval voor nu. En ja, ik ben benieuwd wat, hoe nu verder. Ik wil je niet langer last vallen met deze onzin, want ik doe dit ook liever niet. Mijn vlog toch? Ik moet echt liggen. Mijn vlog toch?